Nou, het is tot stand kwam, dat is al heel veel jaren te bek. Door de feestvereniging in Dries en Waterswaard op een jaar om laten zien wat bedrijven daar kennen. En door dat heel iets opzetten en dat wie dermate slagen te zijn, we gaan terug. En toen hebben we besloten om 1 keer in de 3 jaar dat te organiseren. En de ervaringen en dat had gewoon een hele toegevoegde waarde gewoon. Alleen ja, toen kwam het corona vanzelf en dat smeert rood in zitten. Want officieel zit het wat toen 21 webplak vinden hadden. Maar ja, wat toen 21 corona, 22 corona. Nou, in 23 dan moest iedereen wel een beetje op adem komen. Te zeggen van, nou let maar even, wie met al die zien of we een beetje de goede kant uit gaan. En nu hebben we eerst besloten, nu zijn we er weer voor. En zouden we over met een nieuwe editie gaan. Ja, en uiteindelijk is het dan weer 3 jaar na 2021. Dus op zich is het dan de jaren kloppen al wat in. De jaren die bleven in het systeem bleef erin zetten. Ja. Ja. Er binnen zo'n soort edities, nog een edities. Wat denk je, wordt het weer een grote editie dit jaar? Binnen er een protte ondernemers die het haar al aanmeld hebben? Ja, we al behoorlijk vlecht op elkaar. Dus wat altijd belangrijk door de goede kant. Je begint ermee, maar het eerste waar je daar in basis aan. Want ja, natuurlijk, het financiële plaatje wat er aan hangt is echt vrij fors. En ik met de maat, omdat de verleent, ik wil regelmatig vragen: hey, organiseer je hem dat ik weer? Dus dat je eigenlijk een beetje, er is wel verlet van. En toen was we wie gaan ervoor. En nou, het komt nog bekend in, er komt treuring aan. En het loopt steeds het mainframe steert. Dus wie vrijt het nog alleen maar uit en dat je het heel goed de goede kant uit. Ja, en binnen dus ondernemers uit de buurt, maar komen ze eigenlijk wel van verder, wat er steekt qua stands? Nou ja, het is eigenlijk een beetje streven dat het maar eerst Friesland is. Hè? De promotie van het bedrijfsleven maar eerst Friesland. En deze keer gaat het ook heel goed in de samenwerking met de gemeente Dantemdiel. Dit channel let ervoor van, wat kun je doen voor de mensen op het gebied van duurzaamheid. Kabels aanbieden. Dan lezen een bouwplan, Waterswaard, Driesem, Damwaard en de Westereen. Dus die worden ze eigenlijk ook een beetje in de pekje brengen. Dus het is nu ook heel sterk in geerwerking met de gemeente Dantemdiel. Ja, en naast dat er een soort stands binnen dus op het meet van de energietransitie en bouw, binnen dan ook nog andere soorten van stands te vinden. Ja, we proberen het eigenlijk een afspiegeling van het bedrijfsleven hier in deze regio. Met name, ja, er zit iemand die in kleding doet, maar er zit ook iemand die te bespreken meubels doet. Er zit iemand die in, laten we zeggen, huishoudelijke dingen doet. We proberen daar echt een nieuwsgierige beurt van te maken. En net is dat je het zien van de cel naar Parijs gaan, maar dat is net, dat daagt het net uit. Nee, en stel nou dat er nou ondernemers binnen en die jaren dit en die denken van, goh, ik wil eigenlijk mijn bedrijf, ik wil graag op die beurs staan of expo. Kunnen ze haar dan ook nog opjaan of aanmelden? Ja, zeker. Daarom hebben we, wie zit nog net vol, maar we doen het in geerwerking met de Nije Warf, dus broeken we de sporthal. En daar zetten we een tent achter van 200 meter. Ja, en mocht er afvallen wij, die tenten zijn maar 4 meter of 10 meter langer. Dus wat allemaal, we zeiden voor het nee. Hoe meer, hoe meer. En hoe kunnen die ondernemers haar aanmelden? Die kunnen aan op, er is een website in of een mailadres in de loft. Daar wordt een website komt in de loft. Daar komt, de social media komt al hier in beweging nog. En het mailadres is dan st.driesem-walterswald@hotmail.nl. Ja, zo ga ik het door zijn. Ja. En er zullen dus benamen bedrijven wezen die het advies aan kennen over verdwarsing van huizen en zo. Dus als mensen nou denken van, goh, ik ben mijn huis aan het verbouwen of ik wil verhuizen of dan is het dus zeker nieuwsgierig om... Ja, en aan kant maar stek de hoor ervaringen. Wie van helpen mensen gewoon eigenlijk een beetje een hernieuwde kennismaking met helpen mensen. Hè? Dus het had een hele sociale functie en dat is ook altijd een heel mooi aspect wat erin gesteerd. En hoeveel mensen ben er nou aan het helpen dan met de opbouw van deze expo? Nou, op het moment ik get het nog in vrij lichte schaal, omdat het vaak al organisatorisch is. Dan ben mijn mannenzijde zo nog. Maar als ze nog die opbouw in is, mijn vrijwilligers zou het hebben, ja, dan ben het allemaal mijn mannen 15 die er doen. En het mooie is altijd zo, omdat we de sporthal broeken. De sneurers met alles wel leeg. En als je dan zo hoeveel mensen nou al je kleertjes om mij te doen, ja, dat is geweldig. Ja, dat brengt een protte willen mij natuurlijk, ja, zo'n evenement. Ja, een heel goede sfeer eronderheen. Nou ja, na het eten alles opred is een schnitzel en een glasje bier en even na je eten. En dan zei van jongens, dit is slagen. We gaan op naar de volgende keer. Ja, Samat dat ook vanzelfs. Ja. En wat hoop je nog tot slot? Wat hoop je voor de expo? Dat er een protte animo voor is en dat het natuurlijk weer hier dan weer zo'n groot succes wordt?
Ja, en ja, je zou altijd net verlenen waar je gewoon had. En eigenlijk ja, ben je een beetje eigenwijs, wil je dat wil treffen. Dus en dat is streven, hè. Maar het is het is nou echt in beweging. Het wordt bekend. Dus toen kregen ze nou echt nog vragen. We gaan heel veel vragen al kregen. En gewoon, ja, hey, is dat goed voor u? Is dat nieuwsgierig voor u? Maar het is vaak als je de doormelding verdienen. Maar dan even het besluit om die echt zijn zoveel meters te maken. En dan hebben heel veel nog wel een beetje een trok in de regen nodig.